Er staan in Friesland staan 5500 wenningen onder de 200.000 euro te koop. Het idee achter woonoffensief is dat huizen verkocht worden in die categorie. De verkopers daarvan waar huizen kopen in een oorsegment van de wenningmerk. Dat merken we nu al. Ik heb onlangs nog in een van de buitendorpen een woning aan de onderkant verkocht. En dat betekende dat er gelijk 4 of 5 woningen ook in het hogere segment verkocht gingen worden. Dus dat heeft zeker effect, absoluut. Ook al binnen de problemen met werkgelegenheid en koopkracht, er wordt een verdubbeling verwacht van de verkoop door het woonoffensief. Op dit moment zijn huizen over het algemeen net meer te duur. Ze zijn goed bereikbaar. De rentes binnen leeg. Ja, het kan wijzen dat je net zomaar een hypotheek krijgt, maar nee, ja kan je krijgen. En daarom moet mensen nou er heel goed aan uitdenken. Als ik een huis koop wil, is dit de tijd. Door de wenningmerk in beweging te brengen, worden ook banken stimuleerd om makkelijker hypotheken te gaan. De mensen die zullen op de gemeentehuizen straks vanaf 15 februari geïnformeerd worden door de financiële mensen. En er zijn zeker wel mogelijkheden natuurlijk voor mensen om geld te lenen. Dat mag geen probleem wezen als de inkomens goed binnen en de zekerheden die binnen net anders dan vorig jaar als nou. Dus ik zie er geen probleem in. Op 15 februari begint de campagne met een open huizendag en een wenningmerk.